De database van Lifelines is uniek in de wereld en kan helpen om mensen langer zo'n libje te litten. Directeur Saakje Mulder van Lifelines is bijzonder blij dat het grote medische onderzoek trok in kan op volle sterkte. Er komt nou een derde ronde. Nou, het is een longitudinaal onderzoek, dus dat betekent dat we in principe steeds ongeveer hetzelfde meten. Dus in de derde onderzoeksronde zal ik ongeveer hetzelfde meten als in de eerste en de tweede ronde. Zodat we mooi zien kennen van hoe gaat het met de mensen. En als er een ziek wordt, dan kan ik zeggen van nou, had die orenfactoren dan orenmeesken. En nou, dat is hartstikke waardevol voor preventie bijvoorbeeld. Deelnemers kunnen van eindtakken hier alweer een oproep verwachten. En Lifelines kan bij de 40 miljoen 4 verder met het samelen van data van 3 generaties. Uit de gegevens komen adviezen hoe bijgelijks leefstijl of medicijngebruik. De relatie tussen longpufkes en obesitas. Of er is ook onderzocht dat mensen die in Lifelines zitten en risicofactoren hebben voor bijvoorbeeld hartprobleem, dat die heel weinig preventieve medicatie krijgen. Nou, daar zijn wat voorbeelden ervan.